oyo nzambe asala esomamaka te na mbongo. Tout est grâce, olela biso ekuke kino na kembo. Tout est grâce, na oyo nyonso nzambe asalela bato na mokili. Tout est grâce. Jamais moto ya wuta na don amerita eloko. Tout est grâce. Valeur a oyo nzambe asala esomamaka te na mbongo. Tout est grâce, olela biso ekuke kino na kembo. Tout est grâce. Ata eloko ya Acclamez pour la gloire de notre Dieu. Captive à l'obéissance de ta parole. Que l'atmosphère soit l'atmosphère de la gloire. Jésus, prends tout. Prends nos cœurs. Prends toute la gloire. Prends tous les honneurs. Donne-moi la simplicité de langage. Donne-moi la cohérence. À toi, c'est la gloire et l'honneur. Dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Acclamons pour la gloire de notre Dieu. Amen. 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 Est-ce qu'on peut nous enlever les paniers, s'il vous plaît? Kunnen we het mandje weghalen, alstublieft? Oui. Prenez place dans l'amour de Dieu. We nemen onze plek in de liefde van God. Ouvrons nos Bibles rapidement dans le livre de Jean chapitre 15. We openen snel onze Bijbels in het boek van Johannes, hoofdstuk 15. Premier verset jusqu'à 9e verset. Vers 1 tot en met vers 9. Jean chapitre 15. Johannes hoofdstuk 15. Premier verset jusqu'à 9e verset. Vers 1 tot en met vers 9. Lèvons-nous pour honorer la parole de Dieu. We staan op om het woord van God te eren. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Amen. Jean chapitre 15, versets 1 à 9. Je suis le vrai cep et mon père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruits, il le retranche. Et tout sarment qui porte du fruit, il le monte afin qu'il porte encore plus de fruits. Déjà vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne les pouvez pas non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep, vous êtes le sarment. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Verset 6. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est rejeté dehors comme le sarment
et il sèche. Puis on le ramasse, on le jette au feu et il brille. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Le verset 8, si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Le verset 9, comme le Père m'a aimé, je vous ai aussi aimé, demeurez dans mon amour. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Acclamons pour la parole de We Dieu. klappen voor de woord van God. Oh, beta maboko mpona We geven een klapoffer voor de eer van God. Beta maboko lokola mutu na Een boko. klapoffer als een levend iemand. Alléluia. Alléluia. Eh ba climat musu eza contagieuse. Weet je, alle andere klimaten zijn besmettelijk. So mutu moko aza malili. Als één iemand koud is, Omona voisin pa bando yoka malili. zul je zien dat de naaste ook, zijn buurman ook koud begint te worden. Amen. Soki voisin na yo aza na esengo te. Als je buurman of buurvrouw niet in vreugde is, Omona mbala moko ekomi contagieuse yo po komi ozangi esengo. zul je zien dat het besmettelijk is dat jij het ook niet hebt. Mais lelo toza dimanche ya Maar suka. vandaag zijn we de laatste zondag. Dimanche ya suka ya De 2014. laatste zondag van 2014. Eza même temps dimanche ya bilan. Het is dezelfde zondag of de balans Eza maken. même temps dimanche ya planification. En dezelfde zondag als plannen maken. Oh, amen. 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 Vandana na bolingo na We nzambe. kunnen gaan zitten, liefde van God. Nazoloba toza na dimanche ya suka ya Ik 2014. zei, we zijn aan de laatste zondag van 2014. Eza dimanche ya bilan. Het is een zondag van balans opmaken. Tamusu yo deja sosalaki bilan. Misschien heb je je balans al opgemaakt. Makambo nini oatteindre na 2014. Wat je hebt bereikt in 2014. Makambo nini olingi kosala oyo esalami te. Wat je wilde doen wat niet is gebeurd. Makambo nini oyo osatandaki esimbi te. Wat je verwachtte en het werkte niet. Makambo nini oprojektaki me esalami. Wat heb je geprojecteerd en het is gebeurd. Eza moment ya Dat is réflexion een moment van reflectie. ya kosala bilan Om een balans op te maken. liboso na nzambe Voor God mpe liboso ya vi na yo. en voor je eigen leven. oyebi toza na mokili awa Want we zijn in een wereld. bato bazofete bazocelebre Mensen vieren feest. nde bambula ezokende Zoals de jaren nde vorderen. babonane ezoya Zoals een nieuw jaar komt. me kanisa yeba bien Maar denk goed. osilo nte bonane Wanneer ezopusana het nieuwjaar vordert. bambula ezopusana De jaren vorderen. kote moko ezokita. Aan de andere kant wordt het verminderd. Alleluia. Alleluia. À chaque fois ozocelebre mbula ya sika Elke jaar dat je een nieuwjaar viert. kote moko ezomata Aan de ene kant gaat het omhoog. kote moko Aan de ezokita andere kant gaat het omlaag. koya na yesu ezopusana Het komen van Jezus komt dichterbij. liwa ezopusana De dood komt dichterbij. age ezomata De leeftijd gaat omhoog. bujeunesse ezosila De jeugd gaat voorbij. kimubange De ezoya. ouderdom komt eraan. Alléluia. Alléluia. Donc elingi oloba Dus dat wil zeggen, chaque moment osalaka fête elk moment dat je feest houdt, ozosepela je bent blij, ozobina je danst. mais aussi Maar wanneer on ook, a besoin ya je hebt réflexion ook reflectie nodig. makambo nini ese na projecte Wat heb ik al geprojecteerd? na bande kosola na ndeko moko Ik sprak met één iemand alobi die zei, bato ebele azosepela vele mensen zijn blij. aosala fête Zouden feest. otuna ye Je zult ze okomi vragen, na combien des ans hoeveel jaar ben je geworden? non nakomi na 40 ans Nee, ik ben 40 jaar geworden. ndeko wana alobi En die mensen juste zeggen, otikali na 10 ans je hebt bijna nog 10 jaar over. mpo bujeunesse nyonso tu Want heel die jeugd na bupapa ebanda okende en die vaderschap voordat het obanda weggaat, koexperimente om kimubange die ouderdom echt te ervaren. mpo soki okomi na 50 Want als je al 50 jaar bent, ekomi temps het is tijd geworden obanda koraisonne mpo na pension na yo om te beginnen te redeneren over je na pensioen. kopasa yango na Europe Zal ik het in Europa obie na zijn? kopasa yango na Afrique Of zal het in obie na Afrika zijn? kopasa yango quelque part Of ergens anders? mais na kopasa yango koma Maar hoe zal ik dat doen? amen donc ntango nazosepela Dus wanneer ik blij ben, ntango nazofete wanneer ik feest vier, il faut moment moko navanda ik moet een moment na zijn dat ik zit, réfléchir dat ik nadenk. nauti wapi Waar kom ik vandaan? nazokende wapi Waar ga ik naartoe? elo nini ese natendre Wat heb ik al bereikt? eloko nini na nazwi te Wat heb ik nog niet bereikt? eza très Dat is important erg belangrijk. amen nazali na pense mosusu ya koteya na premida Ik had lelo een andere gedachte om te preken deze middag. mais na ntongo In de ochtend j'ai médité la parole mediteer ik het woord. conviction a monté encore dans mon cœur Overtuiging sticht op in mijn hart. de continuer de prêcher Door te gaan met de preken. continuer de insister Door te gaan met hameren. sur demeurer Over het blijven. alléluia alléluia
na vie na biso, In ons leven. même na vie chrétienne, Zelfs in het christelijke leven. même na vie sociale, Zelfs in het sociale leven. makambo ebele ezosimba te, Vele dingen werken niet. makambo ebele ezomarche te, Vele dingen werken niet. mpo bato bazodemere te, Want mensen blijven niet. bato bazopersevere te. Mensen volharden niet. Awa Christ azoteya badisciple na ye. Hier zit Christus zijn discipelen te preken. Dimanche passé, Vorige zondag. nde naza na idée ya makambo toloba dimanche passé. Wie heeft een idee van wat we hebben gezegd vorige zondag? Nde naza na idée Wie heeft een idee ya makambo nalobaki dimanche passé. van wat ik vorige zondag zei? Demeurer dans la présence de Dieu. Verblijf in de aanwezigheid van God. Adresse spirituelle. Adresse spirituelle. Adresse spirituelle. Demeurer dans ton adresse spirituelle. Verblijf op jouw spirituele adres. Comme nous nalobaki dimanche passé. Wat heb ik vorige zondag nog meer gezegd? To demeurer na se ya oyo aleki likolo na nyonso. Verblijven onder de Allerhoogste. Ok, vamos. Na verdade, a habitação para ter a vida de poder e Deus, uma proteção que tem. Que Deus protege quem vive na casa de Deus. Protection ya oyo awumelaka na habitation ya nzambe oyo aleki likolo na nyonso. Bescherming bij de verblijfplaats van God die Allerhoogste is. Alléluia. Alléluia. Is dat important? Het is belangrijk. Tokoki kokende mbangu. We kunnen snel gaan. Moto akoloba mate elekaki bien. Iemand kan gewoon zeggen van de preek is goed Moto gegaan. akoloba non lelo église ezalaki Je kan bien. zeggen dat vandaag was de kerk goed. Mais soki osaisir message te, Maar als je de boodschap niet grijpt. soki osaisir pensée ya nzambe Als je te, de gedachten van God niet grijpt. elo moko ekosalama te. Dan zal er niets gebeuren. Alléluia. Alléluia. Soki osaisir message te, Als je de boodschap niet grijpt. oloba non lelo culte elekaki Je bien. zal zeggen vandaag was de dienst goed. Lelo ezali mouvement. Vandaag was echt beweging. Lelo pasteur ateyaki bien. Vandaag heeft pastor goed gepreekt. Mais soki okoki kokanga te, Maar als je niet kan vastpakken. oyo nzambe alingi mpo na yo, Wat God voor jou wil. oyo eza message ya nzambe mpo na De yo, boodschap van God voor jou moyen is. ocroître eza Dan te, kan je niet groeien. moyen oexperimente makambo ya nzambe eza Dan kun te. je de zaken van God niet experimenteren. Alléluia. Amen. nazoloba kodemere Ik spreek over het verblijven. lelo nalingi encore nabandela Vandaag wil ik nog eens beginnen. parce que eza important Want het is belangrijk mutu nyonso acomprendre dat een ieder begrijpt. so tozoloba Dat kodemere, als we spreken over verblijven. so tozoloba kowumela, Als we spreken over lang blijven. mpo okoki kocomprendre te kodemere na habitation ya très haut. Want je kunt niet begrijpen verblijven in de verblijfplaats van de Okoki Allerhoogste. kocomprendre te l'ombre ya tout Je puissant. kunt niet begrijpen de schaduw van de Allerhoogste. Okoki kocomprendre le très Je hauteur. kunt niet de Allerhoogste begrijpen. soki nanu ocomprendre début ya makambo te. Als je nog niet het begin van het alles begrijpt. Alléluia. Oh, alléluia. Amen. yango moni meme bible Daarom zie je zelfs de Bijbel. bato ebele Vele mensen. aobanda verse na katikati Ze beginnen de vers te lezen vanaf het midden van het verhaal. nzambe olobaki God u heeft gezegd. na ozala mokila Ik te zal niet de staart me zijn. na ozala Maar mutu ik zal het hoofd zijn. me na pas commence biplace Maar hij wana begon daar niet. ebandi wana Hij te begon daar niet. yango baverse ebele Daarom vele versen. ekoma lokola baslogan Is net als een slogan geworden. me ezosala baeffet te Maar het heeft geen effecten. mpo osaisir pense nango Want je te. hebt de gedachte ervan niet gegrepen. Alléluia. Dieu commence à dire à Moïse, God begint tegen Mozes te zeggen. si vous obéissez à mes paroles, Als jullie mijn woord à gehoorzamen. mes En commandements, mijn geboden. nde makambo wana ekoya. Dan zal al die dingen Donc, komen. clé ya makambo Dat is nyonso het tu. sleutel van alles. Eza na parole ya liboso oyo nzambe Is alobi. in het eerste woord dat God heeft gesproken. Okoki koloba ke non, Je kunt zeggen van nee. le très haut, De Allerhoogste. l'ombre du tout De puissant, schaduw van de mais Almachtige. impact nango, Maar de impact daarvan. force nango, Die kracht daarvan. eza Is po alobi, wat hij heeft gezegd. oyo abitaka, Degene die verblijft. celui qui demeure. Degene die blijft.
Alléluia. Le problème est dat il y a très haut. Het probleem ligt niet aan de Allerhoogste. Le problème est dat l'ombre est tout puissante. Het probleem ligt niet in de schaduw van de Almachtige. Mais le problème Maar het probleem, se trouve het bevindt zich celui qui demeure. in degene die verblijft. Oyo awumelaka. Hij die blijft. Yo kana yo na expliquer biso. Laat me ons uitleggen. Bana nzambe lelo. Kinderen van God vandaag. Bazana besoin ya ba définition te. Ze hebben geen definities meer nodig. Bataso ayoki slogan moko. Als ze een slogan horen. Très haut. Oh, de Allerhoogste. Ah, alléluia. Oh, halleluja. Oh, l'ombre du De tout-puissant. schaduw van de Almachtige. Yako saisi ka le Hij tout-puissant. zal alleen die Almachtige grijpen. Yako saisi ka ka partout un avantage na Alleen ye. het laatste gedeelte wat in zijn voordeel is, zal hij grijpen. Alléluia. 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 Tika na bisa biso. Laat me ons zeggen. Ebi na vie ya mutu. Weet je in iemands Ebi leven? na vie ya Weet je mutu. in iemands leven? Même ata mutu po tambola bien. Zelfs om goed te lopen. Lokolo moko foza liboso moko za na sima. De ene voet moet achter zijn. So en de yango voor. mibale ko bisika moko zo riske obio telema bisika moko bio kweya. Als ze allemaal voorstaan, dan kun je riskeren om te vallen of te blijven staan. Alléluia. Alléluia. Donc na marche na yo. Dus in jouw E wandel fo ebeloni neza liboso. moet je weten wat voor Po is, ebeloni neza na sima. om te weten wat achter Oh, is. come on l'église. Kom op, kerk. Donc Bible zo banda. De Bijbel begint. C'est lui qui habite. Degene die verblijft, C'est lui qui demeure. degene die blijft. Donc partout. Dus de mensen Bazolinga ko saisir définition te. willen de definitie niet grijpen. Mais ba saisir seulement le très haut. Maar ze grijpen alleen de Allerhoogste. Ba saisir kaka l'ombre du tout Ze puissant. grijpen alleen de schaduw van de Almachtige. Mais demeurer. Maar blijven, Demeurer. blijven. Elinko ba ko résider. Dat wil zeggen verblijven. Habiter dans un lieu. Wonen op een plek. Oh, alléluia. Donc so bazolo ba ko Als er demeurer. wordt gezegd verblijven, Elinko lo ba résider. dat wil zeggen je verblijfplek. Habitation na yo. Je woonplek. Bipai oyo vandaka. Daar waar jij woont. Nde nalobaki dimanche passé. Zoals vorige zondag zei. So balobi quelqu'un qui demeure en Hollande. Als er wordt gezegd iemand die in Nederland woont. Donc tout Dat simplement wil zeggen quelqu'un qui réside iemand die verblijft. à Vandaka. Hij woont er. Il habite. Hij woont Donc er. so bazolo ba ko Als er demeurer. wordt gezegd Donc blijven, ils ont signifié dat wil betekenen habiter dans un lieu. wonen op een plek. O Vandaka bisika moko Je songolo. woont op een bepaalde plek. Alléluia. Alléluia. Donc so bazolo ba Dus demeurer. als er wordt gezegd blijven, Être à un endroit précis. op een precieze plek zijn. Donc mutako demeurer te. Dus niemand kan blijven. Bakolo batende kozo Er demeurer. kan niet worden gezegd je blijft Soki ozo umela na endroit moko te bien précis. als je niet lang blijft op een precieze plek. Donc problème. Dus het probleem. Pour mutu à vivre puissance ya très haut. Voordat de mens de macht van de Allerhoogste Donc mutu beleeft, wana moet die mens il faut azala na un endroit précis. een precieze plek hebben. Oh, alléluia. Alléluia. Bato belé. Vele mensen, Bazo louper bénédiction ya nzambe. ze verlopen de zegening van God. Po baza na endroit moko eza précis te. Want ze hebben geen precieze plek. Na bandeko ba moko mususu. Ik zei de andere dag, Adam. Adam, Mukolo asala masumu. de dag dat hij had gezondigd, Alongwe na jardin hij had te. hem nog niet weg uit de tuin. Babengana ke na jardin Hij had hem te. niet weggejaagd uit de tuin. Mais na endroit précis. Maar op de precieze plek Bipayo abandeko demeurer. waar hij verbleef, Na endroit ya rencontre. op de plek van ontmoeting, Azalaki wana lisusu was te. hij daar niet meer. Oh, come on, Oh, kom op kerk. Alléluia. Alléluia. Ngalinga te so nazoti ya batu batelanga neti Ik hou bazokambo. niet van dat als ik preek dat mensen naar mij kijken. J'aime que si je prêche, Ik hou van als ik batu preek bakota na atmosphère ya dat esprit. mensen in de atmosfeer van de geest gaan. Po emmema molimo basakoli. Zodat de geest des Mais profeten so meeneemt. ozotelanga neti nga naza acteur, Maar als je yo naar mij ozaka kijkt spectateur. alsof ik een acteur ben en Eloko jij osala toeschouwer, mate. dan zou er niks Nalinga gebeuren. biso nyonso tozala ba Ik acteur. wil dat we allemaal acteurs zijn. So biso nyonso toza ba acteur. Als we allemaal acteurs Nde le zijn, Saint-Esprit dan de Heilige Geest. akoconnecte biso na même Hij esprit. zal ons connecteren in dezelfde geest. Alléluia. Nazoloba demeurer. Ik zei blijven. Être dans un endroit précis. Op een precieze plek zijn. Donc Adam, Dus Adam, na kati ya jardin, in de tuin, abandeko demeurer hij begon te na blijven. endroit moko précis. Op een precieze plek. Ntango nzambe azoya, Daar komt God. azokuta ye na endroit Hij wana. ontmoet hem op die plek. Mokolo alongwaki na endroit Ik wana. dacht dat hij wegging uit die Même plek. si il était encore dans les Zelfs als jardins. hij nog steeds in de Mais tuin was. lokola alongwe na endroit précis. Maar omdat hij wegging van een precieze Donc plek. azodemeurer lisusu Dus te. hij verbleef niet meer. Amen. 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 Donc odemeurer. Dus verblijven Être dans un endroit précis. op een precieze plek zijn. Kodemeurer. Verblijven. Faire une habitation. Je woning maken. Résider Verblijven dans un lieu. op een plek. Amen. Amen.
Bipai nini yo sala résidence na yo. Waar heb jij je verblijfplek gemaakt? Bipai nini yo odemeraka. Waar verblijf jij? Bakoloba na yo demere. Er kan tegen jou worden gezegd, jij blijft. Bakoloba no résider. Verblijven kan worden Bakoloba gezegd. na yo. Er kan tegen jou worden Être gezegd, dans un endroit précis. op een precieze plek zijn. Donc David a koke koloba. Als David kon zeggen, C'est lui qui a un endroit précis. degene die een precieze plek heeft. C'est lui qui habite. Degene die verblijft. C'est lui qui demeure. Degene die blijft. Donc pour moi nzambe nyonso Dus voor tout. elk kind van On God, a besoin. je hebt nodig Ozala na un adresse spirituelle. dat je een spirituele adres hebt. Alléluia. Amen. Okoloba te. Je kunt niet zeggen, Naza résident ya Hollande. ik ben een inwoner van Nederland. Soki oza na adresse te na Hollande. Als je geen adres hebt in Nederland, Come on l'église. kom op kerk. Okoloba te naza résident ya France. Je kunt niet zeggen, ik ben inwoner van Frankrijk. Soki oza na adresse te na France. Als je geen adres hebt in So oza Frankrijk. na résidence te Als je kuna. geen verblijfplek hebt daar. Yango wana bazobenga demeure. Daarom wordt verblijven Mutu genoemd. azo demeure. Iemand die blijft Dans un endroit précis. op een precieze plek. Bipawe bakoki kotrouve ye. Waar ze jou kunnen vinden. Bipawe bakoki koidentifie Waar ye. ze jou kunnen identificeren. Bana nzambe bele. Kinderen van God. Balingi bazwa bénédiction nzambe. Ze willen de zegening van God Balingi krijgen. bazwa biloko ya Ze nzambe. willen de zaken van God Mais baza krijgen. na biplace oyo te nzambe azokoidentifie bango. Maar ze hebben geen plek waar God hun kan identificeren. Demeure. Blijven. Résider. Verblijven. Habiter dans un lieu. Wonen op een plek. Être à un endroit précis. Op een precieze plek zijn. Quand soki ozoloba kodemere, Als we spreken over blijven. c'est rester dans un état quelconque. Het is dus verblijven op een bepaalde plek. Donc so bazoloba demere, Dus als wordt gezegd donc blijven. on reste Dus dat je blijft. na état moko In boye. zo ontstaat. Donc elo moko hein. Dus iets. Omoni so batie libaya oyo awa. Als dit hier wordt gezet. Bakuti yango ezodemere. Ze zien het dat het hier blijft. Oye après 2 ans. Je komt na 2 jaar terug. Ebende yango. En dit Etikali kaka. is gewoon Mpe gebleven. etikali na même état. En het is gebleven in dezelfde staat. Oye bambula eleki ebele. Weet je, vele Mais jaren. mese oyo totika yango awa. Maar deze tafel laten we hier. Edemere awa. Het blijft hier. Et puis etikali na même Het état. blijft in dezelfde staat achter. Alléluia. Amen. Donc bana Als nzambe. kinderen van God. Pour nous vivre bénédiction Om de nzambe. zegening van God te On a beleven. Je besoin. hebt nodig Ouumela. om te Mpe blijven. otikala na même état. En om in dezelfde staat te blijven. Donc chrétien. Dus een christen. Lelo. Vandaag. Lobi. Morgen. Lobi wana. Die Na overmorgen. même état. In dezelfde staat. Yango wana bazoloba demere. Dat wordt er gezegd blijven. Agatete. Niet. Oh, come on, l'église. So bazoloba Als er demere. wordt gezegd blijven. Demere. Blijven. Donc na résister. Dus ik verzet. De même état. Op eenzelfde plek. Demere. Verblijven. Donc na résister. Dus ik versta Contre mij. destruction. Ik tegen de vernietiging. Donc quand on parle à demere. Dus wanneer we spreken over Nazo blijven. résister. Ik verzet me Contre un état ou bien contre une influence de destruction. tegen een invloed van verwoesting. Omoni ebende. Weet je, een stalen Tokoloba ding. te ke zo demere na état nango. Dat dit blijft in zijn Soki staat. ekomi ya kogate. Als het een beetje scheef is. Yango monaka même ebende. Als het geroest is. Omona bakotia yango produit moko Je anti-rouille. zult zien, ze zullen Pour anti-roestmateriaal zetten. permettre yango. Zodat het toestaat Et demere. dat het blijft Na état nango. in dezelfde Et staat. résister. Dat hij zich verzet Contre destruction. tegen verwoesting. Donc mutu azo demere. Dat is iemand die blijft. Il est placé dans un endroit. Hij is geplaatst op een plek. Il réside. Hij verblijft. Il habite. Hij woont. Il persévère. En hij volhardt. Il résiste. Hij verzet. Alléluia. Donc siko soko zwi makambo nyonso En nu tu. als je dit alles neemt. So zwi makambo nyonso Als je tu. dit alles opneemt. Okosi koko banda kosala bilan na yo. Kun je nu je balans Ozi opmaken. 2014 In na yo. 2014. Obando talango. Je begint ernaar te Mpe kijken. obandi Je komedite. begint te mediteren. Bisika ninga nazo demere. Op welke plek blijf ik? Bisika ni nazo résister. Waar verzet ik mij? Bisika ni nazo résider. Waar verblijf ik? Quel endroit on nazo ko se retrouver. Op welke plek bevind ik mij? Quelle résistance on naza nango. Welk verzet heb ik? Alléluia. Alléluia. Est-ce que tu awa? En tot hier nakoki koavancer. kan ik verder gaan.
Parce qu'on raté définition. Want als je de definitie mist, Makambo nyonso na koloba. alles wat ik hierna zal zeggen, Yango moni. dan zie je, Bato ebele. vele mensen, Balongwe na esprit ya texte. ze zijn weg uit de geest van de En tekst loko no gegaan. soko longole na contexte Als je nango. alles uit de context Soko haalt, longole na texte nango. als je uit de tekst Et haalt, comme prétexte. wordt het een Et voorwendsel. comme déformé. Het wordt misvormd. Makambo yo nyonso tu. Dat alles, Soki on comprend les définitions. als je de definitie Tokoko begrijpt, kata mateya. kunnen we de preek Okoko afbreken marcher en bien. kun je goed lopen. Oh, alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Soki comprendre Als je begrijpt définition. de definitie Yo ervan, koy ko développer mateya. kun je de preek ontwikkelen Ndengi yo moko comprendre. van hoe jij het zelf begrijpt. Pona nini? Waarom? Na esprit ya texte. In de geest van de tekst. Bazolo ba celui qui demeure. Er wordt gezegd, degene die verblijft, Celui qui réside. degene die verblijft, Celui qui habite. degene die woont, Celui qui résiste. degene die verzet, Celui qui est placé dans un endroit degene quelconque. die geplaatst is op een Yo bepaalde siko plek. okoko banda kozwa. Nu kun jij dat beginnen te nemen. Oyebitala. Als je kijkt, David azoloba. David zegt, Mutu aza planté. degene die geplant is, Pembeni ya mai. dicht bij het water, Okakate. Geloof niet uit. Dolingoloba. Dat wil zeggen, Zo na zoloba temere. als ik zeg blijven, Ngana koe komiswa. ik kan mezelf nemen, ik neem mezelf mee, tot dicht bij het water. En ik zeg, God, Ngana okakate. ik zal niet Pona uitlopen. se placer. Want ik heb mij Dans geplaatst un endroit. op een plek. Quel endroit? Welke plek? Endroit ngo. Die plek, Pembeni ya mai. dicht bij het water. Moyena kauka. Ik kan niet uitdrogen, Loko naza placé. omdat ik geplaatst ben, Pembeni ya endroit. dicht bij het plek, Pembeni ya mai. dicht bij het water. Balobi. Er wordt gezegd, Obota bambuma. en je zult Na vreugde dragen. saison nango. In het seizoen dat het Le grand problème est ça. grote probleem is, Problème est ça saison het te. probleem is niet het Problème seizoen. est ça saison te. probleem ligt niet aan Le het problème seizoen. est ça. Maar het probleem Où je suis placé. Waar heb je jezelf Le geplaatst? place ni naza placé. Op welke plek ben je Yonde geplaatst? mutoko pona. Jij zult kiezen Bisika nini oza waar placé. jij geplaatst Soko bent. oza placé. Als je geplaatst Na bon bent endroit. op een goede plek, Production na yo. jouw productie Et ozala facile. zal makkelijk zijn. My dwelling place. Oh, come on, l'église. Kom op, Kelly. Come on, l'église. Kom op, Kelly. Moi, j'aime la Ik parole. hou van het woord. J'aime la Ik parole. hou van het woord. Ça, c'est qu'on comprend l'esprit à texte. Als je de geest van de tekst Ça, qu'on begrijpt, comprend les définitions. als je de definitie Et qu'on begrijpt, même ma mécanicien na yo. het zal je gedachten Et qu'on meenemen. change position Het na zal je yo. positie Regardez veranderen. bisa biso. Laat ons zeggen, Je prêche l'église. ik preek de Et kerk je prêche ben dans la caméra. en ik kijk naar de Tala camera. kanganga photo lelo. Kijk, maak een Oh, foto je van mij bent nino vandaag. ezoya. Want je weet niet wat Bon, er aankomt. regarde na ngai. Maar mijn kijk. Na lingi na se placer. Ik wil mij Dans plaatsen un endroit. op een goede plek. Na lingi na demeurer. Ik wil verblijven Na endroit moko. op een plek. Bipa iwana. Daar, Saison. het seizoen. Kijk, Ba saison kokoya. seizoenen kunnen Oye komen. kokausa. Wat kunnen Mais saison uitdrogen. ya mutu azala pembeni ya Seizoen mai. van iemand die dicht bij het Aki water peke is. langa te. Hij maakt niet uit hoe Oye het is. pembeni ya mai. Want hij is dicht bij het Mayo water. ezoko erose ye. Het water dat er bij Etalaka nango saison Hij te. kijkt niet naar het seizoen. Mais problème Maar ezali. het probleem is, Ngande. ik- Na se placer. ik moet mij plaatsen. Demeurer Blijven. dans un endroit. Op een plek. Mais so nazo demeurer. Maar als ik blijf, So nazo demeurer. als ik blijf, Elingi oloba. dat wil zeggen, Madame ou peut payer. ook al komt er wind, Mutu ademeraka. degene die blijft, Il résiste. hij verzet zich. Okoloba tozo Je demeurer. kunt niet zeggen je blijft, Si tu ne résistes als pas. je niet verzet. Oh, alléluia. Amen. Okoloba te kozo Je kunt demeurer. niet zeggen van ik blijf, So kozo résister als je te. niet verzet. Eza ndenge moko. Net zoals Eza na bato ebele. mensen, Bazalaki baresida ya Hollande. die inwoners van Nederland waren. Mopepe ye. Er komt wind, Baproblème ye. er komt problemen. Achange na ye mboka. en ze veranderen van land. Akoloba te ke no Ze nazo kunnen demeurer na Hollande. niet- Ze kunnen niet zeggen ik blijf in Nederland. Tempête ye. Er komt een storm, Il change l'endroit. ze veranderen van plek. Bana nzambe ebele. Vele kinderen van God, Mopepe ye. er komt een wind. Elle a résisté. In plaats van dat ze Il zich ne résiste verzetten, pas. ze verzetten Il zich change niet, maar l'endroit. ze veranderen van A plek. demeurer te. Maar hij verblijft niet. C'est lui qui demeure. Degene die verblijft, C'est lui qui demeure. degene die verblijft, C'est lui qui réside. degene die C'est lui inwoont, qui est placé degene die dans geplaatst un is endroit quelconque. op een bepaalde plek. Amen. Amen. Si qu'on Christ, En nu Christus, est-ce qu'on comprend la définition? begrijp je de definitie? Est-ce qu'on comprend la définition? Begrijp je de definitie? Nazolo va bien. Ik zeg goed, Si qu'on comprend des définitions, als je de definitie begrijpt, si qu'on comprend Django, als je het begrijpt, Yomoko qu'on développe un message. jij zelf kunt die boodschap ontwikkelen. Yomoko qu'on crée une révolution. Jij zelf kunt revolutie creëren. Amen. Tala batubalingi changement. Kijk, mensen willen verandering. Batubalingi changement. Mensen willen verandering, Batubalingi ba mensen résultat. willen resultaten. Mais balingi résistance c'était contre la destruction. Maar ze willen geen verzet tegen de verwoesting. Balingi qu'on démérate contre ma tempête. Ze willen niet verblijven tegen Balingi de qu'on stormen. démérate contre ma problème. Ze willen niet blijven tegen de problemen.
Amen. Nebisaka église. Ik zeg tegen de kerk. Bakokyo parle pour la Daniel. Ze kunnen niet spreken over Daniel. Bakokyo parle pour la exploit Daniel. Er kan niet worden gesproken over het triomf Daniel van a cause Daniel. de exemple te. Daniel kan geen voorbeeld Ceux qui zijn balaki si résistance na yete devant Balion. als ze zijn verzet niet tegen de leeuwen laten zien. Amen. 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 Souvent bana nzambe. Vaak kinderen van God, Balingi ba mata par hasard. ze willen omhoog gaan. Kena le Seigneur me elève tombolanga. Of van de Heer verhoog mij. Nzambe tombolanga. O Heer verhoog mij. Nzamba o tombola yo. God zal je verhogen. Mais faut passer dans quelques expériences. Maar je moet door enkele ervaringen gaan. Oh, alléluia. Oh, halleluja. Même David. Zelfs David, Pour bon ma Goliath. om Goliath te doden. Il faut se souvenir na eloko moko eleka. Hij moest terugdenken aan iets wat was gebeurd. Tomba zo kon péché ye. Toen hij werd verhinderd. Goliath aza mutu akala ya bitumba. Goliath is iemand van Yo strijd. za un jeune. Jij bent een jongen. Okora kobundisa te. Je zult hem niet David bevechten. oyebisa bango. David zat tegen hem Alobi zeggen. oui. Ja, Nazo reconnaître aza mutu ya ik erken, bitumba. hij is iemand van strijd. Mais mukolo moko penga. Maar één dag heb ik ook Ours. een beer. Atakaka pate. Heeft de schaap Nalandaka aangevallen. ye. Ik heb hem Na achtervolgd. botolaka. Ik heb hem Pe na afgepakt. devora ours En ik heb de wana. beer verscheurd. Donc expérience na ye. Dus zijn Oya ervaring pomila ours. waarmee hij een beer had Azwa gedood. azwango. Hij heeft het Abila genomen. obomage ya Hij ours. zei, ik zal deze reus doden. Alléluia. Kokende na bataille Ga te. niet naar strijd. Kobunda Ga te. niet vechten. Ko placer l'élévation na yo Ga niet te. je verhoging Na plaatsen. témoignage ya mutu In de mususu. getuigenis van Vie iemand anders. chrétienne eza vie Het christelijke expérience. leven is een leven van ervaring. Alléluia. Alléluia. Vie chrétienne Het christelijke eza leven vie ya is een expérience. leven van ervaring. Eza vie particulière. Het is een uitzonderlijk Eza vie leven. individuelle. Individuele Mutu leven. faut expérimenter contact ya ye na Mensen Nzambe. moeten contact met hem en God ervaren. Amen. Amen. Bato balingi élévation. Mensen willen verhogen. Donc selon témoignage ya mutu ayokaki. Volgens de getuigenis van die iemand anders. So die zei, Daniel aleka bipo ya balion. als hij Daniel bij de So leeuwen Daniel zou aleka gaan. bipo ya Als balion. Daniel langs de leeuwen Mais zou baninga na gaan. ye. Maar zijn vrienden Baleka na kati ya moto. zijn in het vuur gegaan. Bayebi expérience ya lion te. kan niet de ervaring Mais van ayebi leeuwen. même expérience ya Maar ze moto. kennen de ervaring van het vuur. Expérience no eza oyo yanga te. Jouw ervaring is niet Oyo mijn yo ervaring. mpenza yanga Dat te. van jou is niet So van mij. mosusu nga na koeshue pa ya balion. Misschien zou ik vallen Mais na bij de moto leeuwen. na kolonga. Maar in het vuur zal ik overwinnen. Alléluia. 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 Ko néglige mutu akota pa balion te. Verwaarloos niet Oyo degene yanga die in de eza leeuwen is danger mpo na gegaan. kota na moto te. Oh, van ik ben in het vuur Expérience na gegaan. yo eza réservé mpo na Jouw yo. ervaring is gereserveerd voor alleen jou. Donc vie chrétienne na mutu nyonso Dus tu. ieder Et christen faut ezala marqué na expérience moko moet boye. opgemerkt zijn door zo'n Est-ce que ervaring. nazoteya église? Spreek ik tot de kerk. Est-ce que nazoteya église? Spreek ik tot de kerk. Ah, namoni oyo nakokata va. Ik zie vandaag ga ik vroeg eindigen. Alléluia. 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 Donc vie chrétienne. is het christelijke Tala. leven. Kijk. naolingana te ya bakretien bazopense na Ik wil révolution. christenen preken die in revolutie denken. nazolingana te ya bakretien bazopense na révolution. Christenen die in revolutie denken. oyebi vie echangeaka so bato bakoti na révolution. Weet je, het leven verandert alleen als mensen revolutie Même bapoliticien. Zelfs politici. Même bato bachange bahistoire. Zelfs mensen die het baza geschiedenis bato hebben bachange veranderd. balongola makanisi na bango na normal. Zijn mensen die een normale gedachte bakota hebben makanisi na weggehaald bango na révolution. en een gedachte in revolutie hebben On gebracht. peut pas parler d'un Martin Luther King sur la pensée révolution. We kunnen niet spreken over Martin Luther King als we niet over On revolutie peut pas spreken. parler d'un Mandela sur qu'on parlait 27 années de We prison. kunnen niet over Mandela spreken als we niet over 27 jaar Biso gevangenis total spreken. na exploit, Wij kijken naar mais triomftocht, total na sacrifice maar we te. kijken niet naar de opoffering. Yango moni Yesu. Daarom zie je Jezus. Azotambula na ye. Hij liep. Mama moko aye. Een moeder kwam. Alobi maître. Hij zei, meester, Na osengo kaka eloko ik zal moko. maar één ding vragen. Na bokonzi na yo. In uw Bana koninkrijk, na nga dat oyo. mijn deze Moko azala na kinderen, droite. dat eentje rechts Moko is azala na gauche. en de andere links. Yesu atali mama. Jezus keek naar die moeder. Alobi yebe eloko ozosenga Ze zei, te. je weet niet wat je vraagt. Alléluia. Alléluia. Mpo na nini? Waarom? Mama wana. Die moeder Abandaki omona baposte. zag de posten. Yesu roi. Jezus koning, Mwana ne moko premier de ene ministre. kind eerste Moko minister, soki ministre de défense. de andere Keno minister van bakanga pembe na defensie. Jésus. Dan zouden ze dicht bij Jezus Yesu zijn. alobi. Jezus zei, Oyebi eloko ozosenga ik weet niet wat te. je vraagt. Koluka poste te. Zoek niet zomaar Mais naar een luka post, prix à payer pour le maar poste. zoek naar de prijs om te betalen voor die post. Yesu alobi oyebi eloko ozosenga te. Jezus zei tegen je, weet niet Ekeza wat na je bana vraagt. nzambe Er bele. zijn vele kinderen van Azosenga God. nzambe Ze tombolanga. vragen God verhoog Nzambe mij. tombolanga. God verhoog Tika na mij. yebisa yo. Laat me je zeggen. Bato ebele bakweya ntango batombwana. Vele mensen zijn gevallen toen ze waren verhoogd. Alléluia. Amen. Alléluia. Oyebi vertige. Weet je, hoofdpijn. Vertige ebanda soki moto akomi na likolo. Je wordt misselijk als je naar boven gaat. Tika nazonga na Oh, laat parole. ik teruggaan naar het woord. Est-ce que tu as nazopambola? Tot hier zijn jullie Est-ce que tu gezegend. es na mutu Tot azosala? hier is er iemand die gezegend is. Yesu ayebisi badisciple na Jezus zei ye. tegen zijn discipelen. Ayebisi bango. Hij zei tegen hen. Alobi ngande naza nzete ya vinu ya Hij zei, solo. ik ben de ware wijnstok. Bino nde boza ba étape. Jullie zijn de ranken.
Mais étape nyonso tu. Maar elke rank, Ezwaka force nango. dat krijgt zijn kracht. Ezwaka beauté nango. Dat krijgt zijn schoonheid. Ezwaka esthétique nango. Dat krijgt zijn Soki versiering. est demeuré. Van als het blijft. Alléluia. Amen. Alléluia. Étape nyonso tu. Elke rank, Ezwaka force nango. dat krijgt haar kracht. Ezwaka kitoko nango. Dat krijgt haar schoonheid. Soki est demeuré. Als het blijft. Attaché. Vastgehecht Na nzete. aan de tak. Alléluia. Amen. Alléluia. Yesu ayebisi ba disciple. Jezus zei tegen de discipelen. Bino boza betape. Jullie zijn de ranken. Ngande naza nzete ya vile. Ik ben de wijnstok. Ba oyo nyonso baza attaché nanga. Degene die aan mij vastzitten. Étape nyonso eza attaché nanga. Elke rank die aan mij vastzit. Oyo ezo demeuré nanga. Die in mij blijft. Oyo ezo demeuré. Die blijft. Oyo eza retranché te. Die niet weggehaald is. Oyo elongwe te. Die niet weggehaald is. Oyo ezo demeuré. Maar die verblijft. Ekobota bambuma ebele. Zullen veel vruchten dragen. Les avantages ya kodemeuré. De voordelen van het verblijven. Alléluia. Oyo azo demeuré. Degene die blijft. Oyo azo umela. Degene die verblijft. Les avantages aza nango. De voordelen die hij heeft. Christ azobisa badisciple. Christus zegt tegen de discipelen. Étape nyonso tu. Elke rank Oyo eza attaché nanga. die aan mij vastzit. Akoporte bafruit. Zal vruchten dragen. Pour objectif yango wana. Want dat is het doel. Étape. Dat een rank Ekangana na nzete. zich vasthoudt aan de boom. Pour ebota bafruit. Zodat het vruchten draagt. Alléluia. 2014. 2014, deze 2014. Salabila. Maak een balans op. Salabila. Maak een balans op. Mitela nanu bien. Kijk eens goed naar Na jezelf. 4 églises. In de kerk Est-ce que yo produire fruit? heb je vruchten gedragen. Toko vanda pena. We kunnen echt gaan zitten. Tobini. We hebben dansen, To gedanst, lier. we eten, To we sauter. springen. O salibila. Je hebt je balans On opgemaakt. médite. Je Est-ce mediteert. que comme na pena? Kun je echt zien Est-ce que van, comme na fruit na? kun je echt onze vruchten zien. Amen. Amen. Tango ya bila. De tijd van de balans Tango ya opmaken. bila. De tijd van de balans. Ba amen kitaka. De amen gaat verminderen. O mitali. Je kijkt naar Pour jezelf. Christ alobi. Wat Christus zei. Étape nyonso tu. Elke rank Oyo eza attaché nanga. die aan mij vastzit, Oyo ezo demeuré. die blijft. Objectif nango Het eza. doel daarvan is. Yesu alobi. Jezus zegt, Tata na ngai. mijn vader, Oyo aza le grand vigneron. die de grote wijnbouwer Atie is, bino. Bipa na ngai le vrai sept. hij heeft jullie bij mij gezet, de ware Pour vous wijnstok. porter ma fruit. Zodat jullie vrucht dragen. Pour vous apporter Zodat jullie wat dragen? ma fruit. Vruchten. Il y a des chrétiens. Er zijn christenen. Olobaka akangana na Yesu. Ze zullen alleen zeggen, ze zijn vast Nana aan Jezus. temeraka na Jésus. Of van, ik ben er vast aan Mais ma Jezus. fruit. Maar de vruchten Ezala ate. zijn er niet. Alléluia. Amen. Yo vanda pena. Moet echt even zitten. Réfléchir. Nadenken. Expérience na yo. Jouw ervaring. Ta oyo zo demere na Christ. De tijd dat jij verblijft met Christus. Fruit nini o Yesu azomona. Welke vruchten ziet Jezus? Oui okoloba na nga. Je kunt tegen mij zeggen, Nga na zo demere na église. ik blijf in de kerk toch? Oui. Ja, Oza na un endroit précis. je hebt een precieze Kuna plek. na ndimi yo. Daar geloof ik je wel. Mupepe ya. De wind komt, Ozali. je bent er. Ozo demere. Je verblijft. Mais porter des fruits. Maar draag je vruchten. Amen. Amen. Olakisi résistance na Je yo. hebt je verzet laten zien. Olakisi ko demere na Je yo. hebt je blijven laten zien. Mais lakisa siko ba fruit. Maar laat nu je vruchten zien. Ebi eza na banda nzete mususu. Weet je, er zijn andere takken. Ah, gloire au Seigneur. Glorie aan de Heer. Ebi ana nzete. Weet je, er zijn takken. Nzete moko epesa Yesu kanda. Eén tak heeft Jezus woede gegeven. Matiti ya kitoko vert. Groene gras. Yesu azomarche na badisciple. Jezus liep met zijn discipelen. Ayebi ke na nzete oyo. Hij zei, wist aan deze tokozwa boom eloko ya kolia. zullen we iets te eten krijgen. Mpo na nini? Waarom? Matiti ya bien Goede gras. ezongala. Die zitten Il glanzen. donne une impression. Het geeft een Que indruk. so topusani. Als we dichterbij tokozwa komen, eloko ya kolia. zullen we iets te eten krijgen. Tokobika nango. Zullen we Yesu apusani. iets te eten krijgen. Akuti eloko te. Jezus kwam dichterbij en zag niks. Amen. Amen. Na In église. de kerk. Bato bongo baza ebele. Zulke mensen zijn Bato veel. bozolanda nga. Mensen die mij Na volgen. église. In de kerk. Bato bongo baza Zulke ebele. mensen zijn er veel. Il donne l'impression. Ze geven de Oyo indruk. pena tokozwa eloko We malunga. zullen echt iets van hem Tokuta krijgen. ba fruit de repentance. We zullen vrucht van Tokuta bekering zien. boye. We zullen Mais dat zien. Christ apusa na Maar nani. Christus kwam dichterbij. Tango apusani. Toen hij dichterbij Quelle kwam. déception. Wat een teleurstelling. Amen. Amen. Objectif ezali. Het doel is To produire ka matiti dat te. we niet alleen groene gras Mais produceren, to produire ba fruit. maar dat ook vruchten produceren.
matiti bazomona ngo. De bladeren werden gezien. Makasa ezomona na De nango. takken werden gezien. Mais l'objectif yango Maar te. dat is het doel er niet van. Hey, alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Ndenge tovandi awa. Zoals we hier zitten. Nani aliaka makasa malala? Wie eet daar een pit van een sinaasappel? De schil van een sinaasappel. Nani? Onga nde nasepelaka na malala na makasa nango naliaka ngo. Oh, ik hou van sinaasappel. Ik eet zelfs de schillen. Wie? Baposo kuti ya malala te makasa kaka ya nzete malala. De bladeren. De bladeren zelfs. Babladeren oyo ha? Deze dingen. Babladeren ya nzete malala. Wie eet de bladeren van een sinaasappelboom? Yo linga malala eske babladeren nango liaka ngo? Je houdt van sinaasappels, maar eet je die bladeren? Bon, lilalo ke musika. Oké, sinaasappel gaat Nana er linga, ver. na Oh, linga avocat. ik hou van avocado. Zo lipa na nga na avocat ekoti pena na kolia bien. Mijn brood met avocado, ik ga goed eten. Eske so olia makasi ya nzete avocat? Heb je al die bladeren gegeten van een avocadoboom? Oh, alléluia. Alléluia. Amen. Eloko yo sepela nango eza nini? Waar jij blij mee bent is wat? Eza nini? Is wat? De vrucht. Eza fruit. Het is de vrucht. Yesu alobi. Jezus zei. Oza attaché na ngai. Jullie zijn vastgehecht Non aan ka mij. po bobote makasa. Niet om Mais po takken te produire nini? krijgen, maar om wat te produceren. Oh, bon répondre te. Antwoord dan. Po produire ba nini? Om wat te produceren? Est-ce que na kati église? En in de kerk, Est-ce que na vie chrétienne na in jouw yo? christelijke leven, Est-ce qu'il y a des fruits? zijn er vruchten. Amen. Amen. Point d'interrogation. Vraagteken. Lena eza bilan. Vandaag is een balans. Eza nini? Is wat? Lena eza nini? Vandaag is wat? Een balans. Lena eza nini? Vandaag is wat? Lena na reparler l'onction te. Vandaag zou ik niet spreken over zalving. Ozela lelo papa eza dernier dimanche akoimpose biso Of van maboko. deze laatste zondag hij gaat de hand Oyebi opleggen. adi fois. Weet je, soms, Imposition des mains. handoplegging Échangera battu te. verandert mensen niet. C'est l'œuvre de la parole. Het is het werk van C'est het l'œuvre woord. de Het conscience. werk van het geweten. Mutu achangera soki aprendre Iemand conscience. verandert pas als hij weer geweten krijgt. Vie ya mutu echangeaka. Iemands leven verandert Soki mutu aprendre als conscience. iemand weer geweten neemt. Oh, alléluia. Alléluia. Mutu achangeaka. De mens verandert Soki aprendre als conscience. hij ergens geweten over krijgt. Vie ya mutu ebongaka. Iemands leven Soki verbetert mutu azwi als conscience. de mens weer geweten krijgt. Aussi longtemps mutu nano azwi conscience te. Wanneer de mens nog geen geweten krijgt, Tokoki koimpose we maboko. kunnen jouw hand opleggen. Akokwaya. Hij zal vallen, Atelemi. hij staat op, Atikali ndenge en hij moko. blijft hetzelfde. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yesu alobi. Jezus zei, Boza attaché na nga. jullie zijn vastgehecht Les aan vrais mij. saints. De ware wijnstok. Pour porter ma Om fruit. vruchten te dragen. Non matiti. Niet bladeren. Lelo toana ba chrétien. Vandaag hebben we christenen. Baboti ba feuillage ebele. Ze hebben vele bladeren Mais gekregen. baboti ba Maar fruit ze te. hebben geen vruchten doen groeien. Toana ba église We lelo. hebben kerken vandaag. Ba église etondi. Kerken die vol zijn. Mais matiti nde mutu ezali. Maar alleen de blaadjes zijn. Yango wana voilà pourquoi. Dan zie je. Oyebi matiti ya. Weet je, blaadjes. So mupe paye. Als de winter Yango komt, liboso mutu dat is ekendaka. het eerste wat weggaat. Alléluia. Amen. Omona bandimi mususu. Je zult zien andere gelovigen. Okanisa pena oyo azongala Je zult moye. denken, hij gelooft Yaza zo. vrai mundimi. Hij is een echte Zela gelovige. mupepe ya. Wacht tot als de So wind komt. mupepe Als ye. de wind komt. Matiti ekoyaka yango liboso. De blaadjes vallen als eerst. Amen. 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 Mais fruit Maar de vruchten, ekoyaka na objectif. die vallen met een doel. Obeba bambango libanga. Obeba limba buka Of ze ko willen baliako. het eten. So oza mutu ba fruit. Als iemand van vruchten bent, Okokoya kaka. je zult alleen vallen. Biso babambi yango libanga. Als ze iets opgooien. Je parle, je Ik prophétise. spreek en ik profeteer. Amen. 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 Yoka Yesu makambo alobi ya. Luister naar wat Jezus zei. Abi tata na nga. Hij zei, mijn vader, Atie bino wana. heeft jullie daar gezet Bobo porter ba fruit. om vrucht te doen dragen. Kabo porter ba fruit te. Niet alleen om vruchten te Mais bon dragen, porter plus de fruits. maar om meer vruchten te dragen. Ebi eza na banzete mosusu a. Weet je, er zijn andere takken Na mokolo nango. en de eigenaar ervan, Azwaka entretien nango. hij behandelt het, verzorgt het. Azwaka entretenir yango. Hij zit het te verzorgen Po ezo produire beaucoup de fruits. omdat het veel produceert. Mais bisusu. Maar anderen, Baotel yango. ze zullen er naar Ezo kijken, occuper espace. het bezet de ruimte. Ezo occuper Het espace. bezet de ruimte. Yesu alobi. Jezus zei, Boza attaché. jullie zijn vast, Boza attaché. vastgehecht Bobo produire om te plus produceren de fruits. meer vrucht. Yesu ayebisi bango. Jezus zei tegen hen, Abitala bino. hij zei, jullie Boza déjà akopetolama. zijn al gereinigd. Boza déjà nini? Jullie zijn al wat? Boza déjà Jullie purifié. zijn al gereinigd. Boza déjà pire. Jullie zijn al rein.
Boza pire pour nani. Rein, waardoor? Non pas boza baptême. Niet omdat jullie waren gedoopt. Alléluia. Alléluia. Halleluja. Vous êtes déjà pire. Jullie zijn al rein. Non pas bakangola yo. Niet omdat je bent bevrijd. Non pas besoin de délivrance. Niet omdat je bevrijding hebt gekregen. Yango nos pire. Dat je daarom rein Et ça bent. le na bana nzambe. Er zijn vele kinderen Il van dit God. que la délivrance. Zij volgen alleen de bevrijding. Il dit que la Zij délivrance. volgen alleen de bevrijding. Pasteur wana za nguya. Die pastor heeft macht. Pasteur wana za boy. Die pastor is Il dit zo. la délivrance. Zij volgen de Mais bevrijding. Yesu alobi. Maar Jezus zei, Vous êtes déjà pire. jullie zijn al rein. À cause de la parole. Door het woord. Alléluia. Oh, halleluja. Alléluia. Halleluja. Vous êtes déjà Jullie pire. zijn al rein. À cause de la parole. Door het woord. Tika na bisabiso. Laat me ons zeggen. Bato balandaka miracle. De mensen die wonderen achtervolgen. Bato balandaka délivrance. De mensen die bevrijding achterna Waarom gaan. la rater l'église? Die blijven niet lang in de kerk. Oh. Oh, Tika na bisabiso. laat me ons zeggen. Yesu Jezus a multiplié mapa. heeft brood vermenigvuldigd. Bato balie. Mensen aten. Jour suivant. De volgende dag Bailanda Yesu tongo kwamen ze tongo. Jezus in de vroege ochtend achtervolgen. Yesu atali bango. Jezus keek naar hen. Abibino. Hij zei, jullie Boyete. zijn niet gekomen. Boyete pour Jullie la zijn niet liloba. gekomen voor het woord. Boye pour lobi Jullie boliaki. zijn gekomen omdat jullie gisteren Bango hebben liboso gegeten. mutu alobi eloko ni amandugo sale. Hun zeiden van, wat heb je gedaan? Mutu miracle soka biki lelo. Als iemand van Lobi wonderen vandaag mutu is pase genezen, kozonga nango. mocht ze de hoofdpijn weer terugkomen. Lazare aseko makufa na elisusu. Lazarus was opgestaan, maar hij was weer gestorven. Oh, alléluia. Alléluia. Lelo kobika na mutu pasi. Vandaag kun je genezen van Lo si hoofdpijn. longtemps za mutu lobi grippe mususu Maar roya omdat nango. je een mens bent, er zal morgen weer griep komen. Tango roya. Wanneer het zal Oh, komen. maar net na bika kana ngati. Oh, het is alsof ik niet was genezen die ene keer. Mais Pierre, Maar Petrus, mukolo Yesu ayebisa bango. de dag dat Jezus tegen hem Bino zei, bokimi te pona ni. waarom zijn jullie niet weggegaan? Bino bokimi te pona Waarom ni. zijn jullie niet weggegaan? Alobi Yesu. Hij zei, Jezus, Tokende wapi? waar zullen we naartoe Mipana gaan? yo. Bij u. Tokute liloba ya We hebben libi. het woord van wat? Van leven. Muta liloba. Iemand van het woord, Ademera. die blijft. Muta liloba. Iemand van het Il woord, réside. die Muta verblijft. liloba. Iemand van het woord, Azana misisa. hij heeft botten. Amen. Alléluia. Muta miracle. Iemand van wonderen Achanjaka pa pamba. verandert niet zomaar. Verandert zomaar. So lelo. Als vandaag, Amonite. hij ziet het Le niet. lolo a pasta penete sila na Maar hier. morgen zou hij zeggen, de A pastor changer gaat op côté of zo. mususu. Hij gaat hier naar Muta andere miracle kant. la ndaka côté Iemand van motezali. wonderen gaat alleen achtervolgen. Côté filias c'est nini. Waar er invloed is. Me muta liloba. Maar iemand van het woord, Vanda. die blijft. Yango to komi na évangile. Daarom heeft het evangelie Ya ta ya gekregen. Yesu. Van de tijd van Jezus. Vandisa bango. Laat ze zitten. Alléluia. Alléluia. Tanto komi. De tijd waarin we Et ça zijn. temps. Het is de Bah tijd tu m'as soit dat conscience. mensen geweten Bah tu krijgen. m'as soit parole. Dat mensen Et het puis woord so weten. muta zuli Weet je, liloba. als iemand het woord Dieu weet, m'a comment ko créer sur comme Hij zelfs al akam. nu Bon dingen Dieu c'est creëren. salama na liloba. Alles is door het woord geschapen. Fina yo zo changer Mijn te. leven verandert niet. Makambo na zo changer Dingen te. veranderen niet. Poso look in position de Want je main. zoekt hand To op komi leggen. na temps. We zijn naar de tijd Cherche la gekomen. parole. Zoek het woord. Batu batanga liloba te. Mensen lezen het Poso woord na niet. contact moke na la parole. Klein contact met Tout a het woord. été créé par la Alles is parole. geschapen door het woord. Yesu alobi. Jezus zei, Vous êtes déjà pire. jullie zijn al rein. Vous êtes déjà Jullie purifié. zijn al À gereinigd. cause de la parole. Door het woord. Soko za musika ya liloba. Als je ver van het Mon woord bent, problème est Rolanda yo. probleem is jullie Kana tika achtervolgen. na ebisa Laat yo. me je zeggen. Soko yebi liloba te. Als je het woord niet Ata kent, mwana mukako ya kokosa yo. zelfs een klein kind zal jou voorliegen. Alléluia. Alléluia. Amen. Oyi bandimi bere. Weet je, de gelovigen van Berea, Ezala difficile. het was moeilijk voor hen Mutu akosa bango. dat iemand hun voorliet. Po soki bayebisi bango makambo. Want als er dingen tegen hen werden Donc gezegd, bakovanda. wanneer zullen ze zitten? Bakokende tanga. Ze zullen het lezen. Bakoya kotuna. Ze zullen vragen. Apôtre. Apostel, Bipai wana olobaki. daar heeft u gezegd, Tomoni yango we hebben te. het niet gezien. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lelo toana bachrétien. Vandaag hebben we christenen, 20 ans. 20 jaar, 30 ans d'église. 30 jaar in de kerk. So yebisaka luka livre Habakkuk. Als je tegen hen zegt, zoek het boek Habakkuk. Akokende na indice. Ze zullen naar de index gaan. Sikoyo babible ebele mpe. En nu vele omona bijbels. mpe indice se ebeba Je déjà. zult zien, de index is al gevallen. Dus ze gaan zoeken. Alléluia. Amen. Alléluia. Yango omoni na bagroupe de prière. Dan zie je in gebedsgroepen, Na bagroupe de in prière. gebedsgroepen, ezalaki chaque jour. het was elke dag. Oye toza na méditation. Je komt, we hebben meditatie. Sœur pesa biso vérité nini ozwi. Zuster, geef ons de waarheid. Welke waarheid heb je gekregen? Motu nyonso amitangela ye moko. Iedereen moet zelf gaan lezen. Apesa vérité nini oyo amoni. De waarheid laten zien die hij heeft gezien. Alléluia. Alléluia. Amen. lelo nga na kamwa bachrétien. Vandaag ben ik verbaasd over aza na christenen. bible ya ye moko. Ze hebben een bijbel, een eigen bijbel. Ye moko mpe moto amemaka yango. En hun zelf nemen het mee. So oyebisi etanga yango Als te je tegen hun zegt, lees het, ekomi problème. wordt het een probleem. Amen. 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 Amen.
Comment expliquer? Hoe kan je uitleggen? Moet je tang anglais te motambula na Bible anglais. Iemand die niet Engels kan lezen, maar je loopt met een Engelse C'est que ça Bijbel. influence. Dat wil zeggen, is zo'n invloed. Ezanini? Is zo'n invloed. Ezanini? Is zo'n invloed. Mukona kozwa muto na Bible ya anglais yo muto kosala lecture na De anglais. dag dat ik iemand pak met de Engelse Bijbel, jij zult Pour lezen ça que in het yango no tanga Engels. kana ndako. Dus dat wil zeggen, dat is wat jij thuis leest. Yango no sala nini? Dat is wat jij wat doet. Amen. Amen. Ngana tanga néerlandais te na otambola na Bible néerlandais te na Ik lees geen tram. Nederlands, ik ga niet met de Nederlandse Bijbel rondlopen. Donc tu as trafic d'influence. Laten we die invloed laten. Oh, come on l'église. Oh, kom op kerk. Come on l'église. Oh, kom op kerk. Osa purifier à cause ya Je wordt parole. gereinigd door het woord. Purifier à cause ya nini? Gereinigd door wat? Het woord. Amen. Amen. Soko yedo tanga Kikongo même ma Bible Kikongo. Als je Kikongo kan lezen, neem een Bijbel in de Kikongo mee. Ya to ten influence ngana me tambola na Bible anglais. Kom niet met die invloed van ik loop met de Engelse Bijbel. Koto mono na kati ya sala. Wanneer we jou in de zaal zien, Tangi na we français. lezen in het Frans. Oyo tangi la biso na anglais. Jij moet in het Engels lezen dan. Po yango no meditaka nango Want no? dat is wat jij thuis mediteert, toch? Oh, amen. Amen. Yesu ebisi bango. Jezus zei tegen ons, Osa déjà pire. jullie zijn al rein. À cause ya parole. Door het woord. À cause ya parole. Door het woord. Ah oui, bon demeurer. Hij zei maar blijf. Ah, bosa déjà Hij zei, purifié. jullie zijn al gereinigd. Bosa déjà pire. Jullie zijn al rein. Dali lobon annonce Door het bino. woord dat ik heb Mais verkondigd. bon demeurer. Maar blijf. Penga na ume na kati na En bino. dat ik in jullie blijf. T'as la réciprocité. Kijk naar dit. To demeurer. Laten we blijven. Yesu ebisi ba Je yekolia. zei tegen de leerlingen, Bino bon demeurer. jullie moeten blijven. Nga pe na demeurer kati na bino. Omdat ook ik in jullie blijf. Donc den tozali awa. Zoals we hier zijn. Toza na. Ebi système ango eza mystique. Weet je dat systeem is mystiek? Amen. Amen. Yo Jij ovandi kati na Yesu. blijft in Jezus. Yesu avandi su En kati na Jezus zit in jou. Ah, Yesu aza mystique. Jezus is mystiek. Aza l'unique personne. Hij is de enige Oyo persoon azala na mama na mabele tate na likolo. die een moeder op aarde had, een vader in de Aza hemel. l'unique Hij is personne. de enige persoon. Aza na mabele. Hij is op aarde, Aza pe na hij is likolo. ook boven. Alobi tala. Hij zei, kijk, Bino. jullie, So bo demeurer als jullie blijven kati na nga. in mij, Nga pe ik ook, kati na bino. zal in jullie blijven. Donc Yesu Dus Jezus, avandi hij woont na kati na yo. in jou Yo pe en jij ovandi kati na je Yesu. zit in Jezus. Donc likanisa Yesu Dus denk aan Jezus. ekomi ya yo. De gedachte van Jezus wordt die van Ba jou. problème na yo Jouw problemen ekomi ya Yesu. worden dat van hem. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Donc pensez à Yesu. Dus de gedachte van Lokola Jezus, yo za kati na dat Yesu. je in hem bent. Yango na Bible lobi ya. Dat zegt de Bijbel. Bombo ina biso. Ons leven E bombama is verborgen kati na Yesu. in Christus. Yesu kati. Jezus in. Yesu kati na Nzambe. Jezus in God. Alléluia. Abi bon demeurer. Hij zei, blijf. Bo wume na bipa na nga. Blijf in mij. Penga na wume na bipa na En bino. dat ik in jullie blijf. Bato ebele. Mensen, Lelo aza na Yesu. vandaag zijn ze met Lobi a Jezus. changé ka. Morgen veranderen ze van kamp. Lelo aza awa. Vandaag zijn ze hier. Lobi a komi ne kuna. Morgen zijn ze die kant. Yesu abisi ba Jezus yekoli. zei tegen zijn Abi leerlingen. bon demeurer. Hij zei, blijf. Nga pe na demeurer bipa na Dat bino. ook in jullie Donc blijft. nga na bino tokoma Dus moko. ik en jullie moeten één worden. Tovanda bisika Dat we moko. op dezelfde plek zijn. Tolia bisika Op moko. dezelfde plek eten. Tosala amitié bisika Een moko. vriendschap maken op dezelfde plek. Abiso tobo demeurer. Hij zei, als jullie blijven. Nga na demeurer kati na bino. En ik blijf in jullie. Bino kati na nga. Jullie in mij. Nde bino. Dan Boko porter zullen jullie beaucoup de fruits. veel vrucht dragen. Et ça problème ya étape te. Het is niet het probleem van de takken. Ebi même nzete. Weet je, zelfs een tak. Ebi même nzete. Een tak Ezwaka force nango krijgt haar kracht na misisa. van de wortels. Tikana bisabiso. Laat mij zeggen, Vie chrétienne. het christelijke leven, Force nango. die kracht Eza na makambo emonanaka te. zit in iets wat niet te zien is. Ebi nzete. Weet je, een tak, Force nango. een boom, die Ntango kracht, pepeye. wanneer het Ekoyaka komt, te. het valt Non niet. po eza nzete monene. Niet omdat het een Po grote eza na boom is, misisa maar bien. omdat het goede wortels heeft. Misisa balobelaka yango te. De wortels, daar wordt niet over Kende gesproken. buka sa avocat. Oh, ga die advocaat Yo eruit otala kaka halen. fruit. Jij kijkt alleen naar het vuur. Mozotala misisa Maar te. je kunt niet kijken naar de Meme wortels. etape wana. Zelfs, Ezwaka source nango ya kolia. de tak krijgt de bron van de wortels. Amen. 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 Oyebi la parole. Weet je, het woord Eza makambo emonanaka te. is iets wat niet te zien is. Omoni te nazoloba Zoals bo. ik zo spreek. Nazoloba liloba te. Ik spreek het woord. Est-ce que Toch? ozomona maloba? Zie je het woord. Mais ba effet Maar effecten omona yango. zul je zien. Alléluia. Alléluia. Halleluja. Bato bazosepela na makambo emonanaka. Wij zijn blij met dingen die te zien zijn. Mais luka makambo emonanaka te. Maar zoek naar dingen die niet te zien Makambo zijn. eza invisible. Wat onzichtbaar Yango is, ezosala force na yo. dat maakt jouw kracht. Yesu alobi. Jezus
Jezus zei, Ngana demere kati na dat bino. ik in jullie blijf, Bino kati na nga. jullie in mij, Nde boko produire. dan zul je Fruit produceren. bele. Veel vrucht produceren. Kondisa intimité no na Yesu. Oh, laat je intimiteit met God groeien. Met Jezus groeien. Intimité no na Yesu kola. Dat je intimiteit met Le Jezus grand groeit. problème est ça. Het grote probleem Jezus is azala. dat Jezus er moet zijn. Ata lelo na zuite. Ook al krijg ik vandaag Mais niks. lokola azali. Maar omdat hij er is. Ata lelo na liete. Ook al eet ik vandaag niet. Lokola azali. Maar omdat hij er is. Nebi tangu te kokoka. Ik weet wanneer de tijd zal Ba komen. fuwe kobota. De vruchten zullen groeien. Et le monde parlera. En de wereld zal spreken. Olingi mokilelo bapona Wil je yo. dat de wereld over jou spreekt? Intimité na Yesu. Jouw intimiteit met Jezus. Amen. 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 Azongila lobi. Hij ging terug en zei, Je suis le sept. ik ben de wijnstok. Vous êtes le serment. Jullie zijn de ranken. Celui qui demeure à moi, Als iemand in mij blijft qui je demeure, porte beaucoup de fruits. en ik in hem blijf, daar Car sans moi, want zonder vous mij ne pouvez rien kunnen faire. jullie niks doen. Si quelqu'un demeure à moi, Wie in mij blijft, si quelqu'un ne demeure pas à moi, wie niet in mij blijft, il est jeté dehors, wordt weggegooid comme les sarments, als een rank. et il sèche. En hij verdort. Puis on ramasse les sarments, Opgehakt on les jette au feu, en in het vuur et il gegooid brille. en verbrandt. Si vous demeurez à moi, Als jullie in mij et blijven que mes paroles demeurent en vous, en mijn woorden in jullie, demandez vraag ce que vous voudrez, wat je wilt et cela vous sera en accordé. je zult het krijgen. Alléluia. Amen. Yes, lobby. Jezus zei, Sarmanios tu. elke tak Oye ko demerate mi pananga. die niet in mij blijft, Eko kauka. zal uitdrogen. Tirana bisabiso. Dat wil zeggen, Mwana nzambe nyonso. elk kind van God, Sora kimi église. als hij vlucht van de kerk, Sora tiko sambela. ophoudt met bidden, Une année, 1 jaar, alors banaza nanga bien. hij zegt ik heb het goed. Mais deuxième année, Maar 2e jaar, akomo la sabilamba. hij laat zijn kleren zien. Alléluia. Alléluia. Pour Bible lobby, Wat de Bijbel zegt, la foi het geloof vient de ce qu'on entend. komt van het horen. Ce qu'on entend Wat horen vient de la komt parole. van het woord van God. Oh, alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Sala na yo fier. Doe maar stoer. Na oyoka na ngana ofanda na ngana ndako. Oh, ik ga thuis zitten. Na ofanda na ndako. Ik ga thuis blijven. Vanda ofanda di inane. Ik ga maar thuis blijven. Mais 1 jaar deuxième lang. année. Maar 2e jaar. eloko moko ekomonana Iets zal ke te zien noko zijn. ntango azala na église Van toen hij in de kerk azalaka was, boye te. was hij niet zo. Oh, alléluia. Alléluia. Mpo na nini Waarom? yesu alobi Jezus zei, oyo azodemere te niet blijft, etape nyonso tu elke dag oyo ekangani na nga te niet aan mij vastzit, akokauka. zal uitdrogen. osala nini Hij zal wat doen? akokauka. Hij zal uitdrogen. evangile lelo Het ebimi evangelie is bato vandaag batika uitgebracht. baeglise Dat mensen de kerk bato moeten babima laten. tika nayebisa Dat yo wil zeggen. yo oyo ozolanda Jij die ngai mij volgt. eza evangile ezoluka ekausa Het is yo het evangelie dat zoekt om jou uit te drogen. mpo mutu moko te longo na eglise atikala bien. Want niemand is van de kerk weggegaan en goed gebleven. Oh, amen. Amen. Objectif eza moko. Het doel is er maar één. Yesu alobi Jezus zei, soki sarma moko als 1 tak ademere te niet blijft, alongwe hij gaat weg, aokauka zal hij osa uitdrogen. nini Hij zal wat doen? eza maloba ya noko Het te is niet het woord van je oom, eya maloba tata mwasi niet te het woord van je tante. maloba ya yesu Het woord van alobi Jezus. soko odemere Hij te zegt, als je niet blijft, okokauka zul je uitdrogen. so maloba ya yesu Als het woord van eza Jezus kati na yo in jou is, te niet in jou is, okokauka. zul je uitdrogen. Vie chrétienne Het christelijke bato leven, baza makasi de mensen die sterk bato zijn, baotambola de bien mensen die goed bato lopen, bazokola de mensen die eza groeien. bato liloba evanda kati na het bango zijn de mensen in wie het woord zit. oyeba priere mosusu Weet je, andere gebeden, toza na jeune we priere hebben vast een gebed, nzambe atombola biso dat God ons verhoogt, nzambe afongola dat biso God ons opent. ata toye togene Ook al komen we vast, we verifie onderzoek, estce maloba krist eza kati na nga is het woord van Christus wel in mij? pabi oyo liloba na nga Want hij zegt, wie als eza mijn na woord kati na ye in jou is, akoproduire beaucoup de hij fruits zal vele vruchten dragen. mais oyo aza détaché Maar die los is, aza kangami na nga te die niet meer aan mij vastzit, na maloba na nga te niet meer aan mijn woord, akokauka hij zal uitdrogen. osa nini Hij zal wat doen? bana nzambe Vele ebele kinderen van God bakauki mpo na nini zijn uitgedroogd. mpo Waarom? base détaché na yesu Want ze hebben zich losgemaakt van Jezus. amen Amen. amen Amen. alobi siko soki bodemere Hij zegt, als jullie nu blijven, so bowumeli als jullie verblijven, bovandi na nga jullie blijven in mij, boza place na eza na endroit jullie zijn quelconque geplaatst op een bepaalde plek. bozo reside bipa na nga Jullie verblijven bij mij. amitié na nga eza na bino Mijn vriendschap is met nga jullie. kati na bino Ik in jullie. bino kati na nga Jullie in mij. alobi demande Hij zei, vraag. alobi alors Hij bosenga zei, dan kun je vragen. bosenga oyo bolingi Vraag wat je wil. tika na bisa Laat biso ons zeggen. moto parole
Iemand van het woord. Oliloba nzambe vanda kati na Waarin ye. het woord van erg God Biloko in hem nyonso zit. asengaka. Alles wat hij vraagt, Azwaka na ye. dat krijgt hij. Problème eza nini? Wat is het probleem? Po biso toza pressé. Want wij zijn gehaast. Nzambe atala na maturité na God yo. kijkt eerst naar je volwassenheid. Halleluja. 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 Mutu aza na parole. Iemand die het woord heeft. Yesu avanda kati na ye. Jezus woont in hem. Ata lelo nazwi te. Ook al krijg ik vandaag Lobi niet. nakozwa na ngango. Morgen zal ik het krijgen. Amen. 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 Oyebi biso bamisu tosala badiza. Weet je, andere 10 jaar lang Mikande eza te. geen Je verblijfsvergunning. n'ai prié. Vast en Ozolela. Je zit te huilen. Soki okomi pembeni na frontière mbala moko tozali na pongi Als kati je no dicht bij de grens badosambela. komt, je was slaperig. lelo gelijk bosa ben je nango slaap, ozolenga je mpe begint te frontière bidden. ozoyeba te koleki frontière. Mag je vandaag oyebi je oso gaat tokomi de grens luxembourg. over, maar je gaat niet meer bidden zoals voorheen. Alleluia. Alleluia. eza na temps. Het is een tijd. Encore oza na parole. Omdat je nog in het makambo woord oyo bent. ozomona lelo Wat jij vandaag oyo ziet. elelisaka yo Wat jou doet huilen. ekoleka nango. Het zal voorbij gaan. Alleluia. Le grand problème eza nini? grote probleem ozala is na parole dat je het woord hebt. odemere na kati ya Dat jij nini? blijft in het woord. Amen. Amen. Alleluia. oyebi tala oyebi moko mosusu Weet je, een andere dag. nazotambola na centrum Ik liep in het centrum. nazoleka na centrum Ik liep door het centrum. nakomi na agence ya bateka batike Bij de bureau moto azomona nga te Niemand zag ntango mij. nasimbi yango na obi Ik hield het basanso vast. esalama te mpo nga nalekaka ngo efo nakotaka nga mpe nasomba Ik te zei van, ik moet naar binnen gaan om een ticket te kopen. amen moto amoni yo te Niemand zag jou. douleur mo na kati ya motema na Maar yo de pijn in je hart. esimbisi yo porte ya agence Hij laat jou die deur aanraken. elobi esalama te mpo nalekaka kaka bato basomba batike nga nasombaka te Van het is niet gemaakt Ja, dat maar mensen hier dan komt je naar langskomen, Sombak. dat mensen tickets kopen en ik Mais ga tickets année oyo kopen. Maar dit jaar, nazokende na rene na avion ik ga daar met de vliegtuig navandi na kati ya avion naar oyo Gent. nayoki mongongo elobi na ngai Ik zat in het vliegtuig, abi hoorde een stem nayebisaka yo kovoyage na baavion lokola ndako na yo van ik zei tegen jou, je zult wana reizen in het sikoyo vliegtuig als 4e huis. avion nazozo ya kokende rene Nu is de 4e vliegtuig die ik ga nemen naar Rennes. alleluya alobi ya nzambe aza bien Ik zei van, oh God is goed. amen eyi moko bazopesanga message wana Weet je, de dag dat ze mij die boodschap gaven, keno okovoyage na baavion dat je zult reizen met vliegtuig. okovoyage na baavion Je zult reizen in avion vliegtuig. kokoma neti ndako na De yo vliegtuig is als je huis. wana na kati ya chambre intercession Daar in mijn kamer van voorbeden. nazosambela nazointercede mpo na campagne ya mutu Ik mosusu zat te bidden voor, op een campagne van iemand anders. bapesi nga message Ze gaf mij de boodschap. babi okovoyage na baavion Je zult reizen met vliegtuig. wana na poche Daar in mijn eloko zak eza te had ik helemaal niks. amen oyebi eza makambo mosusu Er zijn dingen, okomi tuna neti marie je zult je e osalama afvragen, ndenge Maria, hoe nini zal het naza na gebeuren? mobali Ik te heb geen man. alleluya baoyebisa yo Ze zullen jou zeggen, okovoyage na baavion je zult reizen in me na vliegtuig. moment ngo Maar op dat ndenge moment, ya kokɔta na avion hoe je het vliegtuig eza binnen gaat. te ata Je hebt soko omoni niks. anv bavion na nsima na yo okanisi polise Ook al denk je de ANW is achter jou, jij denkt gelijk de politie is achter jou. alleluya alleluya je vous dis des choses vraies Ik zeg jullie ware dingen. ozokumba voiture bamemi yo na mutuka Je zit te rijden in omoni de auto. ambulance te mosusu na nsima ezoya Je ziet de bana ambulance moko bandi komen. kointercede nkolo Gelijk begint te batelanga bidden batuna nga van, te Heer bescherm mij. atango bakoleka lobi a eza na mwa Of ambulance wanneer ze voorbij gaan, zeg van, oh het is de ambulance man. mais soki liloba evandi kati na yo Als het woord in jou zit, si la parole demeure en toi als het woord in jou blijft, demande vraag, senga vraag. alleluya so liloba evandi kati na yo Als het woord in jou yesu komt. alobi sala nini Jij zegt het wat? Vraag. 2014 tozosukisa ngo 2014 naye eindigen. nayebisa yo Ik wil jou zeggen, oyo ozwaki te wat je niet had gekregen. oyo mankaki Wat jij hebt ontbroken. lelo napesi yo liloba Vandaag geef ik so jou het liloba woord. evandi Als het woord zit, edemere het blijft. senga Vraag. okotemonie nzambe oyo Je nazoteya zult getuigen van de God die spreekt. okotemonie Je zult yo getuigen. oyo ozolandanga Jij memi die na mij tv volgt. nalingi nayebisa Ik yo wil jou zeggen, so liloba als edemere het woord blijft, senga vraag. le grand problème Het grote la probleem, parole het woord. nini Het woord. nini Wat? la parole echangeaka Het woord makambo verandert dingen. tala pierre atambola likolo ya mai ya cause ya parole Peter sliep op het water door het woord. bato bakanisaka pierre atambolaka bongo likolo ya mai Mensen denken, non Peter liep gewoon zo over het toyokaka water. liloba eloba Nee, neyaka want hij hoorde een woord die tegen hem zei, kom. ce soir j'ai dit à quelqu'un Deze avond zegt tegen tu as iemand, écouté la je parole hebt het woord la gehoord. parole donne l'ordre Het woord geeft het bevel. la parole donne Het l'ordre woord geeft het bevel. Yes. mokonzi ya basoda De baas van de soldaten. yesu alingi akende abikisa mwana na ye Jezus wilde zijn kind genezen. mokonzi ya basoda alobi De tala leider van de soldaten naza na zei, bato baza na sana autorité na ik heb nga mensen onder mijn autoriteit. nakokotinda bango boye bakende Ik boye kan ze sturen, zo gaan als ze gaan. yo lobaka liloba Je hoeft moko alleen maar één woord te nopakwa zeggen. lelo Deze middag. nana besoin d'imposer maboko Ik heb te het niet nodig om je hand je op te leggen. parle Ik spreek que makambo no efongwama dat jouw dingen open je gaan. Ik parle spreek que
esalamela yo wonderen gebeuren. mokonzi ya basoda De leider van de azala na soldaten besoin ya liloba moko had alleen één woord nodig. yesu alobi Jezus zei, si ma parole ja, mijn woord. demeure en vous Als mijn woord in je blijft, demandez vraag. demandez Vraag. la parole Het woord. la parole Het woord. liloba Het woord. evanda kati na yo Dat het in jou blijft. liloba ebota révolution Het woord brengt revolutie. soko oza moto ya parole Als iemand van het woord bakiti brengt, so lelo dat ze van jou baseka yo lelo dat ze vandaag jou lobi bakoloba mpo na yo Maar morgen zullen ze à ook cause de la spreken parole vanwege het tika woord. nzambe na nga pambola Dat mijn bino God jou zegenen. yebisa nzambe Zegt tegen God, nayoki liloba na yo ik heb uw woord gehoord. liloba no evandi kati na Uw nga woord zit in mij. ntango ozoloba bongo Wanneer je dat zegt, banda kosenga sikoyo oyo begin ozela je te vragen wat je wil. Seigneur, merci parce que tu oyoki liloba Je hebt het woord gehoord. lelo nga te Niet vandaag ik. nga te Ik niet nga vandaag. mpe naa na makambo nazolinga salela Ik heb ngai ook dingen die jij me moet naa doen na voor mij. confiance à cause ya Maar ik parole heb vertrouwen vanwege het woord. yo okokoma date ya lelo Je wordt de datum van oloba vandaag j'ai geschreven. écouté ta parole Van ik heb uw woord je gehoord. demeure dans ta Ik parole heb uw woord gehoord. yende alobi Hij zegt, si vous demeurez als jullie mes blijven, paroles en vous mijn woord in mes jullie. paroles demeurent en Als vous mijn woord in jullie blijft, demandez vraag, demandez vraag. oh mando robo canta la basita la Et ta parole demeure abondamment dans mon cœur, que je sois prospère. À Dieu, alléluia. Oh, Rabba, Shekere, Rabba, Saya, Baba, Siere, Boshanda, Rabba. oh ta parole Seigneur de gloire nous permet de produire des fruits Habite dans mon cœur, mon ta parole Seigneur de gloire Woord zijn de glorie. nous permet de produire des fruits Staat doordat we vruchten produceren. tout a été créé par la parole Alles is geschapen door het woord. tout a été créé par la parole Alles is geschapen door het woord. que je dois t'attacher à toi la parole. tout a été créé par la Panda parole na ngwende na yo mpona seko omela mosantu bongo biso tosopa masanjoli na makolo na oyo ya yo yo nzambe omelaka mpona seko oh mon Dieu mon roi